Omroep Friesland profiteert het amper van het weeromdraaien van een pad van de bezuinigings op de publieke omroep. Voor de landelijke omroepen wordt het de helft minder, maar waarschijnlijk gaan de bezuinigings op de regionalen gewoon terug. Voor Omroep Friesland budget dat 1,7 miljoen. Vanmiddag praat de tweede keer met de roer. Ljouwert maakt het een veiligheidsplan voor het geval de Alverstede-tocht in dezelfde weken valt als het Glazen Hoes van Serious Request. Ljouwert is in oerlis met de Alverstede-vereniging 3FM en verviersmaatschappijen om de grutte tarin bij beide evenementen aan te kennen. Maar 1 keer eerder weer er een Alverstede-tocht voor de kriesdagen. Op een nij acties in de metaal. Normanje houden de vakbonden stakingsacties bij Frieske metaalbedrijven. Het is een protest tegen een te leeg leenbod in de CAO-onderhandelings. Ik van Nijwieke vreedst in de West-stakingsplant. De Sutelactie komt weer om. Op 9 november zullen Frieske schreeuwen zelfs bij de dwarnlons, maar kroten vol Frieske boeken. Omdat nevens haar Frieske boeken amper meer in de boekhandels lezen. Ik de boekenmerk in Drachten lucht sneun net volle beziekers. Joen en vannacht nog een stevige westenwind, droeg, bewolkt en 8 graden. Morgen minder wind, hij waait uit het eersten, het wordt 15 graden en er is kans op zinnen.